Eigenlijk, omdat dit wel een heel mooi moment is natuurlijk, moeten we eigenlijk dit moment onvergetelijk mooi zien. Ja? Dus om het eerste fanshirt van het Rijorkest met mijn fansjes in ontvangst te nemen. Nou, ik vind dat geweldig. Hartstikke Dus leuk. dan kun je misschien, het is nog een broekje maar sleeve shirt, als je er mooi uit wekken wil, dan kun je weer aan u stinken. Maar trots, trots zal ik hem aan, maar hè? Ja, geweldig vind ik dit. Vier ik nooit weer. Mooi. Bij artiest 2, dat is Pieter Wilkes. Ik zie de volgende wachtbaan. Hij zei dat hij net wekker is. Ik denk wel dat er al wekker is. En, Normaal ben ik net wekker, hè? Dus Tje. ik weet net, dat was heel mooi. Dat ik hier de wekkers had, nee hoor, dan weet ik net. R4, hè? Nou, dat krijg ik mijn maat. Ja, dat ik krijg wat. Ja. Gewoon, Omroep Friesland. Oké, hoge etage moeten we weer. Treden, kom maar door. Ja, pas ik nou. Sure. Nou, Nooit meer nou, à la fijntjes. Trouwens ook wel bier in huis hoor. Dat is natuurlijk wel een, ja, ik vind het geweldig, fantastisch. Ik bedoel, dit zijn altijd hartstikke leuke dingen. En de kieksen staan ook allemaal te lachen, dus het is wel echt leuk. Even de benen ging nou. Oh, verdikke, ik ben wel les genomen. Ja.